Het is vandaag woensdag 7 oktober... en dat is de dag dat in het kabinet de irritatie groeit... over de houding van kroonprins Willem-Alexander. Waren we er maar nooit aan begonnen, hoor ik heel veel politici, ook ministers, verzuchten hier op het Binnenhof. Want zoals een direct betrokkenen ook tegen mij zei... en netheidshalve kort ik het maar even in... het is gewoon een K-project. En ik kan je verzekeren, Suzanne, die K staat niet voor koninklijk. We gaan luisteren naar het debat dat jullie gaan voeren... en waar wij natuurlijk wel bij blijven zitten. Niemand gaat weg, geen zorgen. Tussen Ronald van Raak en Ed Anker. Want beide hebben een verschillend standpunt... als het gaat over al deze kwesties rondom de koninklijke familie. We gaan er een paar bespreken, maar laten we met het vakantiehuis beginnen. Het probleem is op dit moment dat er een heleboel geruchten de ronde gaan. Mensen er allemaal een mening over hebben. Hier iedereen met ons heeft er een mening over. Dat is op zich prima. Alleen... het begint een beetje te kantelen op een vervelende manier... en dan moet de premier wel ingrijpen en zeggen wat er nou precies aan de hand is. Want het is allemaal ondergebracht in een stichting. De kroonprins is er een beetje afgehaald. Het is bij een stichting ondergebracht. En nu wordt er gezegd van ja, als er winst wordt gemaakt, gaat dat aan de kroonprins. Maar als er fouten worden gemaakt, politieke fouten, problemen met fraude, integriteit... dan zou de stichting verantwoordelijk zijn. Maar dat kan staatsrechtelijk niet. De minister-president is altijd verantwoordelijk. In onze constitutionele verhoudingen... hoort de premier af en toe nee te zeggen, grenzen te stellen, richting te geven. En als dat niet gebeurt, ja, dan heb je een constitutionele crisis. Maar als Frits Wester vanavond zegt, ik richt me tot u... Ja. Dan is dat ongeveer de situatie die zich heeft voorgedaan. Misschien niet letterlijk vis-à-vis met de premier... maar wel dat hij zegt, kost wat kost, ik zet dit door. En jullie kunnen me allemaal wat. En daarom vind ik echt dat de premier nu moet gaan ingrijpen. Dat wordt allemaal gezegd, dat wordt allemaal gesuggereerd... en niemand weet wat het is. Maar vindt u dan dat de minister-president moet zeggen... genoeg is genoeg als dat gebeurt, als mensen van de grond worden weggejaagd... als er geschoten wordt, dan moet de kroonprins daar niet zijn... en om hem in bescherming te nemen, moet hij daar dus weg? Dat kan ik me heel goed voorstellen dat hij dat zegt. Vindt u dat? Ik denk dat ik daar begrip voor heb. Ja, weet je, het punt is... Ja, ik wil niet op de beslissen. Nee, maar ik wil niet op... Nee, we hoeven morgen helemaal niks te beslissen. Tuurlijk de premier die moet aan het werk. Geven. Ik wil morgen niet op de stoel van de premier gaan zitten. Ik wil helemaal niet op de stoel van een kroonprins gaan zitten. Het is niet een echte, hoor. Nee. Dat heb ik net vanavond wel gezien in het Van Gogh Museum. Heb ik er nog even langdurig naar staan kijken. Want u komt daar net vandaan ook. Ik kom er net vandaan. De koningin was er ook nog. Ik heb zelfs mijn hoed voor eraf genomen. En heeft ze er wat in gegooid ook? Het was te ver van er vandaan. Laten we het over de aardappelen hebben. Zijn het aardappelen en zo ja, welke? Ja, het zijn aardappelen. Dat heeft hij zelf ook gezegd. Maar welke? Ik heb geen flauw idee. In die tijd was het nog niet zo dat ze, zoals we nu hebben, Bientjes en Irenes en Eigenheimers hadden. De aardappel komt uit Peru? De aardappel komt uit Peru. Het is een Peruaans product, ja. En dat is door diverse reizigers meegenomen uit Zuid-Amerika. En dat is heel langzaam en geleidelijk is het pas doorgedrongen. Is die aardappel overal zo saai als bij ons eigenlijk? Nou, dat is nou leuk dat je dat vraagt. Nee. Bij ons is de aardappel een vervanging geworden van de rogge en de gerst... die werden gegeten. Men is aardappel als basisvoedsel gaan eten. Maar dat betekende dat er dus maar eigenlijk heel weinig verschillende dingen mee werden gedaan aan tafel of in de keuken. Het werd gekookt en dat was wat hier gebeurde. Gebakken en misschien puree. En dat was het zo'n beetje. Terwijl in Frankrijk... We hebben toch ook wel de belangrijkste varianten te pakken, dacht ik. Nou. In Frankrijk, even laten uitspreken. In Frankrijk, waar de aardappel een groente onder de groente is... zijn, nou men zegt wel 365 verschillende manieren om de aardappel te bereiden. Nou ja, je hebt de friet, toch? Of zie ik dat verkeerd? Heel goed, Paul. De friet. Ja, maar dan zit je alweer bij de zuiderburen natuurlijk. Nou, wij eten bijna elke avond friet. Ja. Laten we even... Sylvia Christel, Lotte Verbeek en Elise Schaap. Jullie hebben elkaar eigenlijk vandaag pas leren kennen. Vandaag. Ja. Ja. Vanavond hier. Ja. Klopt. Ja, we kennen elkaar net een uur. En, Jullie hadden ook nog nooit gehoord van Sylvia Christel? ja, wel, natuurlijk. Ja, want Sylvia gaat jullie moeder spelen in een film, een Italiaanse film... waar jullie alle drie al voor gecast zijn, over de zusjes Lescano. Zusjes die geboren zijn in Nederland, Joodse zusjes... die uiteindelijk naar Italië gaan. Wat moet je dan eigenlijk doen, Lotte? Zingen. Ik heb 2 liedjes gezongen. In het Italiaans of niet? Ja, in het Italiaans. En ik heb dialoog gedaan. Die kende je al of die heb je speciaal Daar bij heb die ik geleerd? heel hard op geoefend. Maar welke liedjes heb je gezongen dan? Bombolo. Hoe gaat dat?
Dat ben ik heel gek vergeten ineens. Je hebt al wel in Italiaanse films gespeeld. Maar hoe zal ik je zeggen? Het waren andere tijden. We hebben het nu over de jaren 70, 80. Ja. En dan zeiden ze in Italië van, nou ja, weet je wat... doe maar wat in het Nederlands of in het Frans. Ja, dus dan krijg je een Italiaanse gast die zegt... Ja, Jullie gaan niet alleen met de lippen bewegen. Er komen ook echte Italiaanse woordjes uit. Ja, absoluut. Nee, het merendeel van de dialoog is in het Italiaans. We gaan het zelf zingen. En ik weet niet of dat dan in de studio later gebeurt of gewoon echt wel live. Maar het is nog niet eens zo Concert. makkelijk, want als je er zo naar luistert... is het een vrij knappe close harmony. Dan moet je niet naast zitten. Nee, lijkt me. nou hebben we wel allebei op de Kleinkunstenacademie ook gezeten. Of Daar ga de je al. toneelschool en Kleinkunstenacademie. En dan krijg je natuurlijk... dan word je ook wel echt muzikaal opgeleid.